de Ronjas komt van de midden. Vooral van de midden wie het terug wie het waar. En dat wie het waar, dat is haast dien. Joen en vannacht. Joen is nog betiden Rijn, maar een buig karakter. En verder hebben we vannacht staan gewoon de oergang naar een droegwaartype. Maar we gaan eerst nog wel Rijn en we gaan ook nog al je bewolking. En dat jouwt dan temperaturen tussen de 6 en de 8 graden. De wind is zwak of matig, die neemt dus wat ouder, maar die draait letter vannacht naar het noordoosten en dan helpt er in het kustgebied al aan ontkräftig of hut. En dan morgen. Het lijkt een knappe dag te worden. Misschien een buiken in het watergebied, maar het is droeg en meer zinnen. De temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen om bij het zien of de 11 graden heen de hoogste temperaturen op de eiland. Maar mensen, het viel kouder aan, dus de winterjasje aan. Want de wind die komt uit het maat eerste mei, is matig en vrij krachtig op het vasteland, in de kustgebieden krachtig en eerst nog betiden hut in het watergebied. Let op het dag neemt de wind nou en dus gaan we op naar de nacht. Mooi kans op het eerste echte graadje frost. Min 1 in het zuidoosten van de provincie en vierders zware groenfrost. En dan terug naar Snein. Een prachtige dag, een winterjasdag, met temperaturen om het bij de 9 of de 10 graden heen. Een net al te sterke wind. En zinnen en nog eens zinnen. Nou ja, let er in het watergebied meer bewolking. En dan terug naar de Manje. Dan hebben we toen Manje, Ties en Maasje. Temperaturen om het bij de 10 of de 11 graden heen. Manje nog meestal iets droeg, let er wat rein. Tiesje, wetter, rein, flink wat rein. En Maasje buien, dan is het klinkende kleren eerst. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.